groot genoegen en een grote eer om hier vanavond te mogen staan in zo'n prachtige zaal. Henri Leboeuf van Horta. Ik had toevallig gisteren een gesprek met Larry Kierkegaard, een van de beroemdste akoestische adviseurs, die ook mij zei dat dit een fantastische zaal was om qua geluid. Dus ik hoop dat u mij allemaal kan verstaan. En dat het zeer mooi zal klinken. De tweede reden waarom ik hier heel graag sta, is dat eigenlijk niet veel mensen weten dat mijn carrière ooit begonnen is in Brussel. Het allereerste project wat ik ooit gemaakt heb, was een project samen met Xavier de Geiter en Stefan Deel hier vlakbij aan het Europakruispunt, al meer dan 25 jaar geleden. En in al die 25 jaar hoop ik nog steeds een keertje iets echt in Brussel te kunnen bouwen, maar dat valt niet mee. Gemerkt. Ik wou u vanavond met u spreken over de architectuur voor de culturele industrie, voor de cultuurindustrie. Het is zo dat de laatste 10 jaar wij ons toegelegd hebben, ons bureau zich toegelegd heeft op het maken van grote publieke gebouwen, en met name gebouwen voor de culturele industrie. En het is een zeer interessant gegeven, omdat de cultuurproductie in de laatste 20 jaar ongelooflijk veranderd is. Geprofessionaliseerd met name. Als u terugdenkt aan de jaren 80, waarin artiesten in winderige koude zaaltjes speelden en waar er geen idee was over hoe je iets moest produceren, verkopen. Laat staan dat zaken als cultuurmarketing en cultuurmanagement bekend waren. Dan zie je eigenlijk dat er een enorme professionaliseringsslag geweest is, niet alleen in de podiumkunsten, maar bijvoorbeeld ook in de visuele kunsten, in de musea, in de theaters en zo meer. En die grote professionaliseringsslag die heeft eigenlijk ertoe geleid dat er ook een heel grote vraag is gekomen naar nieuwe infrastructuur. Dus de laatste 10 jaar zijn overal in België en Nederland, maar ook internationaal, allerlei nieuwe projecten gemaakt of uitgeschreven of begonnen die nieuwe grote infrastructuurwerken op het gebied van cultuur betekenen. En het is interessant om daar aan te werken, maar ook om erover na te denken. Want het betekent eigenlijk heel wat en er zijn 5 belangrijke elementen in dat gegeven. Heel eerste, want en dat zult u al heel snel merken, en dat is ook een beetje het verhaal wat ik probeer te vertellen vanavond, is dat het niet gaat puur om architectuurprojecten, maar dat eigenlijk die grote culturele infrastructuurprojecten een aantal totaal andere agendas hebben die op een zeer belangrijke manier eigenlijk het werk van de architect en de vraag naar de architectuur van die projecten doorkruist, doorsnijdt en ook ongelooflijk interessant maakt. Om te beginnen is er de vraag of die cultuurprojecten nu eigenlijk over cultuur gaan dan wel dat ze eigenlijk gaan over de stad. In veel van de gevallen waar wij komen in een stad ergens ter wereld, dan vraagt men ons, kunt u ons een cultureel project doen, museum of een theater, en het moet, als het tenminste 50% van het Bilbao-effect heeft voor onze stad, dan zijn we al blij als u dat wil doen. Het Bilbao-effect is een belangrijk effect sinds 20 jaar, waar zoals u allemaal weet natuurlijk Ferrieri ooit de totaal desolate en verlaten havenstad Bilbao een museum heeft gebouwd die daarna een ongelooflijke hefboom is geweest voor de economie van die stad. En alle politici en alle cultuurmanagers ook die hopen dat je als architect dat kunstje zou kunnen nadoen en ook voor hun stad een belangrijke icoon zou kunnen maken. Een icoon die dan in de city marketing een heel grote rol gaat spelen. Maar ook op het vlak van urban planning, op het vlak van stedenbouw, is het zo dat heel vaak dit soort grote gebouwen gebruikt worden als hefbomen om bepaalde gebieden in de stad te hervalideren, om die opnieuw, om de culturele
te zetten als een hefboom voor de stadsontwikkeling. En ook daarvan zal ik aan laten tonen. Een heel belangrijk tweede aspect is dat in heel veel van dit soort gevallen twee dingen een rol spelen. Eén is de visie en twee het geld. En de culturele visie is onwaarschijnlijk belangrijk. Jean Nouvel heeft ook eens gezegd, architectuur is een rapport entre de personen, het is een relatie tussen de personen. En dat klopt ook, omdat de architect maar zo goed is als zijn opdrachtgever. En alleen als er een echte onwaarschijnlijke visie zit achter het willen maken, of het tot stand komen van dat conflict, is het mogelijk om daar ook iets specifieks voor te maken. Het tweede is dat je eigenlijk een mecenas nodig hebt. Iemand die heel veel geld op tafel heeft. Waar je dat de koningen en de pausen, tegenwoordig is dat de staat, in het algemeen, de overheid, die het geld voor de projecten moet fourneren. Met het organiseren van dat geld is eigenlijk een heel groot deel van de taak van de architect ook geworden en een onderdeel van het werk. Het derde belangrijk aspect is dat er een heel grote discussie is in die cultuurprojecten over het verschil tussen het origineel en het virtueel. Dus het originele object, bijvoorbeeld als je spreekt over de visuele kunsten, ofwel juist de digitale kunst. Ik was gisteren in een concert in Berlijn, de Philharmonie in Berlijn. Daar is het nu zo dat ze vanaf 1 januari alle concerten digitaal live streamen en uitzenden. Dat ze in de zaal dan 2000 kaartjes hebben, maar 10.000 kaartjes op internet verkopen. Waarbij dus het origineel eigenlijk parallel gebeurt aan een virtuele verkoop. Die natuurlijk ook een heel belangrijk effect heeft op de architectuur. En de vraag naar wat een typologie moet zijn voor de concertzaal willen kijken. Het vierde belangrijke element is de crossovers. In de zin dat, wat ik daarmee bedoel, is dat heel veel wat je ziet is dat op dit moment niet meer duidelijk is wat een cultuurproduct is. Vroeger ging je naar een museum, daar hingen artefacten. Tegenwoordig kom je in een museum en daar zijn allemaal filmzaaltjes in getimmerd. En daar kun je in video's kijken of als je kijkt naar een theaterproductie, dan zie je ook bijvoorbeeld films. En je ziet dus dat muziek, visuele kunsten, de beeldende kunsten, de podiumkunsten eigenlijk door elkaar gaan lopen in het gebruik van de media en ook niet meer zo helder af te bakenen zijn, waardoor eigenlijk ook de vraag naar de architectonische typologie en nieuwe typologieën om dat soort projecten te organiseren heel belangrijk is. Het vijfde belangrijke aspect is de experience, een heel vervelend marketingwoord, ervaring in het Nederlands. Waarbij cultuur niet meer iets is wat je gewoon geniet, maar waarbij de hele ervaring eromheen, denk maar aan de restaurants die opduiken in de musea en de theaters en aan de hele manier waarop een soort lifestyle rond die dingen wordt gemaakt, wat een heel belangrijk aspect is in die culturele marketing. En die ook omgekeerd een effect heeft waar dus de economische projecten, commerciële projecten ook de cultuur gebruiken als ervaring. Die 5 belangrijke elementen zijn eigenlijk nieuwe elementen voor een groot deel die het effect zijn van het gevolg zijn van die nieuwe situatie, die professionalisering, veranderingen in de kunsten en in de cultuur. En die een heel belangrijk effect hebben op de aard van de architectuur die je zou moeten maken. En daar wil ik wat voorbeelden van tonen waar we de laatste jaren gewerkt hebben. Ik heb een aantal typologieën voor de podiumkunsten. Sorry, maar de teksten zijn in het Engels. De podiumkunsten. En het allereerste project waar wij aan gewerkt hebben in de cultuursector was een project voor het leven. Ik ken de kunstencentrum. En dat was een heel goed voorbeeld van de ongelooflijke schaalsprong en de professionaliseringssprong die plaatsvond in de jaren 90. Het stuk was in de jaren 70 opgericht als een soort studentenclub. Uiteindelijk heeft dat ongelooflijk veel fantastische voorstellingen en festivals voorgebracht als een springplank voor veel artiesten. En heel
typerend was dat, dit was mijn eerste keer dat wij werden gebeld voor het theater. Ik nam de telefoon op en Carlo Neus, die in de zaal zat, die zei: ik ben Carlo Neus, we hebben een theater in een nieuw gebouw. Dus ik trok een pak aan en een stropdas en ik dacht: een theater, dat is niet heel chic zijn. Maar ik kwam dus in een soort uitgeleefde, vreemde plek waar alles kapot was en lekte. En waar dus al die artiesten in de meest ongelooflijke omstandigheden en rokerige zaaltjes en slechte gebouwen aan het werk waren, maar wel met een fantastisch elan. Iets wat ik me totaal niet had bij voorgesteld. Maar waar je aan de andere kant ook zag dat die stap van de jaren 70, 80, waarin alles eigenlijk zeer amateuristisch, maar wel met een ongelooflijke bezieling georganiseerd werd, dat die stap eigenlijk nu in de jaren 90 vroeg om een nieuwe ontwikkeling. Waarbij ook nieuwe gebouwen nodig waren. En het vreemde daarin is, dat was een enorme paradox, is dat aan de ene kant men eigenlijk wilde die atmosfeer van dat studenten kozen, van dat artistieke zolderkamertje, men probeerde die sfeer aan de ene kant wel te behouden. Aan de andere kant was natuurlijk het stuk al lang establishment geworden. Want ze hadden met de ministers omgepraat, ze veel geld kregen, ze hadden een locatie gevonden en ze waren eigenlijk establishment, terwijl ze dat niet wilden weten. Maar het probleem daarmee is dus de vraag van wat gebeurt er op het moment dat zo'n soort, laten we zeggen, avant-garde, underground-achtige operatie gaat naar een nieuw gebouw. En wat voor gebouw zou dat moeten zijn en hoe zou je dat kunnen doen zonder direct te schaden aan die manier van cultuurproductie. Maar aan de andere kant toch ook die professionalisering, een vruchtbare bodem en een infrastructuur te geven. We hebben in dit geval ervoor gekozen om het stuk te organiseren als een soort stadje, een kleine stad in de stad, waarin dat kleinschalige idee gemaakt werd doordat verschillende gebouwen rond de grote bestaande binnenkoer geplaatst werden. Het geheel was een oude scheikunde-universiteit, universiteitsgebouw scheikunde, die al lang leeg stond en waar we verschillende vleugels gesloopt hebben en vervangen door andere zalen en bepaalde delen verhouden hebben. Het project was in die zin helemaal niet zo klein, het is 10.000 vierkante meter, maar al met al toch een project waarin die kleinschaligheid gemaakt werd en waarin de verschillen heel erg belangrijk waren. Dus in plaats van een groot huis te maken met grote foyers die allemaal dezelfde kleuren en tapijten en huisstijl hadden, werd het een soort tentenkamp eigenlijk, van een soort stadje met een mozaïek van allemaal verschillende plekken. Plekken die ook heel anders werden ingericht. We hadden verschillende zalen, theaterzalen, filmzalen, grote en kleine zalen. En het idee was dat dat stedelijk prettig was. Aan de ene kant omdat door die laserpointer geloof ik. Een aanwijs. Sorry. Dan gaan we dat proberen zo. Dus er is een grote Patio del Midden en die Patio is ook een deel van een stedelijke wandeling. Dus ook dit is heel duidelijk een project die eigenlijk zoekt naar een verbinding met de stad, waarbij de stad eigenlijk onderdeel wordt van het project en zoals de wandeling door de stad door het theater loopt. En waarmee ook weer dat belangrijk aspect van het stedelijke element van het cultuurproject in de verf wordt gezet. Een ander belangrijk element daarin is dat er eigenlijk door dat kleine stadje een netwerk zou komen van routes, waarbij de artiesten, publiek, studenten, mensen uit elkaar zouden tegenkomen en allerlei kruisvormingen zouden, dwarsbestuivingen zouden ontstaan. Een ander belangrijk idee was is de verschillende culturen die er bestonden en die verschillende sferen in de architectuur te maken en elk onderdeel eigenlijk anders uit te werken. Dus niet te streven naar één groot gebouw, maar inderdaad te streven naar een mozaïek van gebouwen. Ik zal even kort doorheen. Dit is het oude gebouw van het Akerleven aan de Naamse straat. We hebben een grote kuil gemaakt daar vandaag.
grote trap. Hij gaat er naar beneden omdat het achterbouw op een lager niveau zit. En eigenlijk een kleine ingreep, alleen door een grote stoepletter te plaatsen, dat het gebouw probeert aan de straat het leven te rusten. Als een nieuwe cultuur, of kunstencentrum van Leuven. We gaan dan de trap af. We komen in een grote foyer en achter die foyer ligt de binnenkoer. En aan de binnenkoer staan een aantal nieuwe gebouwen, waarbij de koer zelf eigenlijk het belangrijkste auditorium is geworden. De plaats waar iedereen op uitkijkt. En die ook bij goed weer gebruikt voor allerlei festivals en evenementen. Waarbij ook de daken en de trappen volledig bezet worden als één grote stedelijke ruimte. Waar die cultuur, het genieten van die cultuur zich afspeelt. De grote theaterzaal heeft een heel groot raam, wat je rechtsonder ziet. Dat kan volledig open en dan kun je dus op de bühne kijken. En dan kan zien wat er speelt. In dit geval een filmfestival wat daarvan gebruik maakt. Hier de plaatjes daarvan. En het was een vrij lastige operatie, omdat inderdaad dit leidde tot zeer grote discussie. U ziet hier, ik sta hier links op de foto helemaal. Ik had net een enorme klap gekregen van Jolette de Keesmaker, die zo boos was over dit ontwerp, uit de voeten moest maken. En wat heel interessant is, omdat eigenlijk mij daar ook in bleek dat het denken op dat moment over hoe een nieuw gebouw voor het theater uit zou zien eigenlijk niet bestond. En dat de artiesten ook gewend waren al 20 jaar lang in die oude gebouwen te werken. Zelfs op zoek gingen naar oude fabrieken, oude verlaten zwembaden enzovoort om hun ding te doen. En dat eigenlijk het idee dat je in een gebouw zou werken wat speciaal gemaakt was voor een theater, überhaupt een idee was waar niet over gedacht was. Sterker nog, wat eigenlijk een bijna een verwerkelijk idee was. Dus het idee van de objet trouvé waar die gespeeld moest worden, was in de jaren 80 en 90 een ongelooflijke belangrijke gedachte. Die eigenlijk de discussie over wat een theater zou kunnen zijn, wat een theatergebouw zou moeten zijn in deze tijd, afdekt. Later heb ik gehoord dat Jolette de Keesmaker heel graag met haar stam kon spelen. Dus dat is allemaal nog goed gekomen. Hier ziet u de grote zaal, als een soort huiskamer, dat is uitgevoerd met een behang van beton. Katholieke zaaltje voor de universiteit. Danszalen, de underground kelder voor de film, ontmoetingsruimtes en oefenzalen voor muzikanten. Dus elke ruimte heeft een heel eigen karakter, is toegespitst op die functie aan de ene kant, maar heeft ook een sfeer die elke keer heel anders is, waardoor eigenlijk dat idee van dat oude centrum opnieuw gemaakt is. En ook het idee dat het gebouw en de manier hoe het gebouw gemaakt is zou kunnen leiden tot andere productie gebleven is. We hebben in de 99, ik zat er niet handig gewerkt aan het concertgebouw in Brugge voor de culturele hoofdstad. De culturele hoofdstad van Europa, die Brugge in 2002 zou zijn. Ook hier zie je weer het belang wat eigenlijk waarbij cultuur gebruikt wordt in de city marketing, maar ook in de stadsontwikkeling. En omdat er natuurlijk altijd veel geld vrijkomt voor zulke culturele hoofdstadfestivals, gebruiken die steden, Europese steden, dat meestal om een infrastructuur te maken. Een infrastructuur die over het algemeen veel te groot is, omdat ze later niet meer weten wat ze moeten om die te vullen, maar die dan ook heel snel af moet voor een groot moment te weinig geld. Er waren tweede in deze wedstrijd die door Paul Robert is gewonnen. Ik zag dat Paul hier een mooie tentoonstelling heeft hier beneden. En we hadden eigenlijk een heel ander idee dan Robert gedaan. Ons idee was dat in 500 jaar niks gebeurd was in Brugge, niets gebouwd. En dat als je zo'n heel belangrijk gebouw maakt,
rijtje van de kathedraal en het stadhuis komt. En de theater, het concertzaal. De concertzaal. Dat dat een gebouw zou mogen zijn dat gezien zou kunnen worden en dat het ook als een nieuw icoon in dat rijtje van kathedraal, stadhuis enzovoort, Belfort, zich zou kunnen beschrijven. Op zich lijkt dat een arrogante gedachte. Je kan dus een andere positie nemen die Robert bijvoorbeeld genomen heeft, waarin je juist een camouflage doet om je niet te tonen. Maar wij vonden het belangrijk om Brugge juist ook weer een hedendaagse toon te geven en de belangrijkste culturele centrum van de stad niet te verstoppen of verkleinen of minder belangrijk te doen blijven. Het was een heel trots en macho icoon, waarbij de grote zaal en de kleine zaal aan twee kanten uitkraagden over aan de ene kant de parking en aan de andere kant de snelweg die in het zand loopt. Met de toneeltoren in het midden als een soort totem die twee in evenwicht zouden houden. Het gebouw, je kunt hier zien hoe de snelweg onder dat gebouw doorgaat. Het gebouw was bekleed met een opengewerkte filigraan van top en rond. De vorm van een patroon van abacusplanten, bladen. Een versieringsmotief dat de Grieken al gebruikten in theaters te versieren. En wat door een aantal critici misbegrepen is als een persiflage op de Brugse kant, wat het helemaal niet was. De zaal gaat eruit naar een ingewikkelde constructie die als een kinderkoets over de kap van een kinderkoets over de snelweg kraakte. Ik zal er verder niet zoveel diep op ingaan, omdat eigenlijk niet alleen omdat we niet gewonnen hebben, maar ook omdat eigenlijk het volgende project nog heel interessant is. Een paar jaar daarna waren we uitgenodigd door Gerard Matier om een project in te dienen voor de wedstrijd voor het voor het muziekforum in Gent. Of voluit forum voor muziek, dans en beeldcultuur. En waar ik een plaatje van Matier hierbij doe, is dat het eigenlijk dat onderwerp is dat het belang van de visie zo relevant is en het belang ook van de discussie over die visie om te komen tot een gebouw. En Matier had een heel goede studie gedaan, onder andere met Rick Pinkster, de antropoloog, waarin hij aan de ene kant onderzoek had gedaan hoe de gebouwtypologie, een nieuwe gebouwtypologie zou kunnen leiden tot nieuwe kunsten. Daar had hij echt ook een idee in dat dat zou kunnen. Waarbij hij ook vond dat eigenlijk al die kunsten die we hadden, die oude kunsten, de opera, de opzetten enzovoort, in zekere zin op een einde aan te komen waren. En dat er eigenlijk behoefte was aan nieuwe kunstvormen, die inderdaad veel meer vermengd waren, veel meer hybride en crossover-achtige situaties. En dat we daarvoor eigenlijk een nieuwe gebouwtypologie nodig zouden hebben. Waarbij hij zelfs het idee had dat die gebouwtypologie in zichzelf, nogal een zware idee is, maar dat de gebouwtypologie in zichzelf tot nieuwe kunst zou kunnen leiden. En het is inderdaad zo dat natuurlijk de belangrijkste typologieën voor theater, maar ook voor museumgebouwen, die zijn ontwikkeld in de 18e eeuw. Dus de tweede helft van de 18e eeuw is het Italiaanse hoefijzertheater, het zijn de Anfilade musea's ontwikkeld enzovoort. En die doorontwikkeld zijn in de 19e eeuw. En eigenlijk gebruiken wij nu al 200 jaar of 250 jaar die typologieën. We staan hier eigenlijk ook in een zaal die in feite een 18e eeuwse typologie heeft, terwijl die gebouwd is begin 20e eeuw. Terwijl eigenlijk de kunsten geïnvolueerd zijn en eigenlijk vragen om iets nieuws. Hij had er een heel interessant idee over, ik kan er niet te lang over uitweiden, maar wij zijn eigenlijk gaan proberen om te kijken of we in staat waren andere typologieën te maken, ons inspirerend aan de andere kant op hele oude, bekende typologieën. Een van de belangrijkste is de uitrolling in het landschap. Het oude Griekse theater was eigenlijk altijd, het Griekse amfitheater was een grote uitgerolde put, of een deel van een vallei, waarin de mensen gewoon zaten, die een natuurlijk amfitheater gaf. Aan de andere kant is in de 19e eeuw en begin 20e eeuw zijn er grote hallen ontwikkeld, grote
staat waren om hele grote evenementen, hele grote bijeenkomsten van mensen op een goede manier te accommoderen. Een derde interessante typologie was die van de markt. De marktplaats, de plek in de stad waar mensen elkaar ontmoeten, waar gehandeld wordt, waar zaken kunnen gebeuren. En we hebben geprobeerd of we die drie elementen in één gebouw zouden kunnen maken en dat eigenlijk zouden kunnen herwerken tot een nieuwe typologie. En dat zie je hier in dit diagram. Dus we hadden een hele grote soort machinehal, een enorme overdekte hal van wel 100 meter lang en 25 meter breed. Die geplaatst werd over een grote kuil, of eigenlijk een kelder, waarin allerlei liften verschillende hoogtes konden aanleggen, zodat een amfitheater of een vlakke vloer zou kunnen worden gevormd. En ook dat het geheel eigenlijk als een marktplaats in de stad zou kunnen gaan werken. Je ziet het hier nog eens in de borstafsnede. En ook hier weer was het niet alleen het idee over de typologie van cultuurgebouw, maar ook heel sterk een gebouw wat in de stad moest staan en wat eigenlijk een verloederde plek, Noord-Zuid en Gent, tot nieuwe leven zou kunnen kussen. En daar niet alleen s'avonds tussen 8 en 10 als er een concert was, maar eigenlijk de volledige dag allerlei activiteiten zou kunnen hebben en die een buurt zou kunnen animeren. Je ziet hier een maquetteplaatje aan het gebouw aan de kroon en je ziet heel duidelijk hoe dat die grote hal in feite een heel grote openloop maakt in de richting van de vooruit. Met een plein daarvoor. Je kon er in en onder en je kon dan op heel veel manieren dat gebouw gebruiken. Hier zie je de verschillende scenario's. Het was niet voor een concertgebouw, maar ook het was een gebouw die eigenlijk alles kon. Je kon met die wisselende vloerhoogtes en met de technische plafond daarboven kon je alles maken wat je wilde. Van concerten tot opera, maar ook van concerten, films, vlakke vloervoorstellingen, zelfs de voorstellingen met bootjes, cultuurmarkten en hele gay parades. Gewoon als een soort door het gebouw zouden rijden met dansende travestieten op mooie uitgekoste karren. Al die stellen die daar snel doorheen gaan. Je ziet dus steeds hoe de vloer wijzigt. Hoe het de techniek uit het plafond steeds komt. En op die manier eigenlijk telkens een andere binnen een half uur wordt gewisseld van systeem voor een ander soort evenement. Telkens ook met een zicht in de stad. Dus in de twee grote kopwanden die waren van glas. Dan kun je naar de stad kijken wat voor een aantal evenementen interessant zou kunnen zijn. Het betekent ook eigenlijk dat, en in die zin was het ook een belangrijke studie, omdat in de jaren 70 is heel veel gediscussieerd over het multifunctionele, het idee dat zalen multifunctioneel moeten zijn. De culturele centra in België zijn daar een voorbeeld van, dat er hele slechte voorbeelden vaak zijn, omdat als je iets multifunctioneel wil maken, ik spreek over die architectuur uit de jaren 70, als je iets multifunctioneel wil maken, is het meestal niks. En dat het een soort niets wordt. En wat wij proberen is dat je aan de ene kant in staat bent een gebouw te maken wat al die functies zou kunnen absorberen. En ook goed zou kunnen zijn, maar aan de andere kant altijd een krachtige en sterke architectuur. Het gevaar van de multifunctionaliteit is natuurlijk dat de architectuur uiteindelijk niks meer is. En niks mag tonen. En dat was eigenlijk ook een idee in het stuk. Wat ik eerst toonde, het idee in het stuk was ook dat je dat de architectuur van de zalen heel krachtig was. En dat je dus eigenlijk af zou komen van die manie van de black box, waarin de theater nooit iets is, een zwarte ruimte. Net zo goed als je de manie hebt van het white box, white space in het museum, waarbij eigenlijk het museumruimte niks mag zijn. En we juist vonden dat het feit dat er een krachtige architectuur zou kunnen zijn waarin je zou kunnen spelen, eigenlijk een gegeven zou kunnen zijn. Zeker ook omdat het gekke was dat over het algemeen, dus met die locatievoorstelling, mensen juist zochten naar krachtige architectuur van oude fabrieken of andere plekken waar je zou kunnen spelen. Je
zie hier wat plaatjes van hoe dat dan eruit zou zien. Dus concertnoot waarin de grote amfitheater werd gemaakt. Zicht op de stad. En de theateropstelling. Er is heel veel te doen geweest op deze wedstrijd. Een van de grote misvattingen hierop is dat de wedstrijd heel erg is uitgelopen op een soort wel eens niet is mooi lelijk discussie met andere inzendingen. Terwijl eigenlijk de discussie die Gerard hier voorzien had om te zoeken naar die typologie eigenlijk heel erg is ondergesneeuwd. Met op in zekere zin op een jammerlijke manier is afgelopen. Het meest extreme voorbeeld van culturele industrie is eigenlijk de paviljoenen voor de wereldexpositie. Sowieso zijn die paviljoenen iets heel geks en zijn wereldexposities heel gek. Ook het 19e-eeuwse concept, wat eigenlijk helemaal niet klopt. Vroeger gingen mensen naar een verre stad om daar uit alle landen iets te zien. Dat heb je natuurlijk nu helemaal niet meer nodig, want iedereen kan zelf naar al die steden reizen en plekken reizen. En mensen kunnen ook via internet en via allerlei andere manieren op de hoogte zijn daarvan. Toch is het trekken dat die expos nog steeds worden gehouden. En de volgende is in Shanghai in 2010, volgend jaar. En er werd gevraagd om iets te doen voor het Nederlandse paviljoen, om dat te ontwerpen. En dat is altijd natuurlijk een soort ding wat aan de ene kant een soort hele belangrijke commerciële en marketingachtige component heeft. Aan de andere kant de cultuur van het land moet vertegenwoordigen. Nou houden we heel erg van recyclen, of laten we zeggen verder doorwerken op ideeën. Er is een soort enorme misvatting bij architecten. En er zijn veel studenten in de zaal, dus ik wil er graag voor waarschuwen. Dat architectuur over originaliteit gaat, maar dat gaat het absoluut niet. Architectuur gaat juist over traditie en over het voortzetten van traditie en het doorontwikkelen van typologieën en van ideeën. En dat moet eens bureau veel. Dus we hebben hier het idee van het muziekvorm eigenlijk verder ontwikkeld als een drijvende typologie. Omdat dat eigenlijk wel paste bij Nederland. En hoewel Nederland al een plekje had gereserveerd, of een stuk terrein had gehuurd in Shanghai op de exportterrein, hadden we voorgesteld om dat niet te doen. En een drijvend dok te maken. Een drijvend dok dat in de Bund, dat is de rivier, boulevard, voor de grote city van Shanghai zou komen te liggen. En de gedachte daarachter was dat het een dok zou zijn dat zou drijven, maar wat caissons zou in het water, waardoor het zou kunnen zinken. En het dus eigenlijk op en neer zou kunnen gaan, zoals een klassieke loopdok voor schepen. Daarbij zou je dus ook het water binnen kunnen laten komen in die grote hal en echte Hollandse taferelen kunnen organiseren. De watersnelheid, overstromingen. En ook tonen dat Nederland onder water ligt. Dus je kon dan zeg maar, fysiek voelen hoe het zou zijn om 7 meter onder water land te hebben. En we hadden daar natuurlijk een muziekmodel voor. Wat je ook ziet is eigenlijk de machine hadden we dan omgekeerd. Waarbij natuurlijk het dak eigenlijk hier in het water ligt. Het is een bootje geworden van een heel groot dok, een drijvend dok. Waarbij het dak het caisson vormt. Hier zie je de plattegrond. Aan de zijkant kleinere ruimtes, kabinetten, opslag, kantoortjes, cafeetjes. In het midden een heel grote ruimte die je op heel veel manieren kon gebruiken. Waarbij je die zowel in het droge kon gebruiken als nat, zoals je kunt zien met bootjes. De gevel is dan ook heel simpel, de gevel is niet zo moeilijk van een droogdok. En het aardige van het dok was ook dat we het dok in Nederland konden maken en dat het dan naar Shanghai moest. En dat was een heel goed idee in de marketing, omdat je dan niet alleen die 3 maanden op die expo was, maar eigenlijk al een heel jaar van tevoren kon je met dat dok rond gaan varen. En je kon het ook heel makkelijk bouwen, dus we hoefden alleen maar een weiland te huren aan de rivier, in Holland, een grote kuil te graven, daar beton in te storten, dan de bovenbouw op te zetten, een randje uit te graven en dan gewoon weg te varen. Dat doen ze in Nederland wel vaker, dit systeem, voor allerlei tunnels en zo te maken. En dan komt dat gebouw op reis. En de reis vind ik mooi, een heel mooi idee, omdat je dan
de Kaap kon varen en dat de dok naar Shanghai kon slepen. Het zou vertrekken in Rotterdam. Rechts ziet u nog een gebouw van ons, op die plek zou het vertrekken en het zou dan allemaal andere plekken aandoen, zoals Marokko, de liefste plaats waar Nederland iets mee zou hebben. Er zijn veel Marokkanen in Nederland. Kaapstad, een oude kolonie van waar ze nog Nederlands spreken. Mumbai, allerlei Nederlandse handelsposten uit de koloniale tijd. En uiteindelijk via Hongkong in Shanghai aan te komen, de Bund van Shanghai, waar dat gebouw dan zou gaan liggen of de paviljoen. En om natuurlijk alle anderen te plagen, want alle andere landen die zouden heel treurig op het exportterrein zitten. Terwijl, zoals u weet, dat alle goede festivals zijn of locaties altijd waar het echt goed. En dan kon je met speciale veerpontjes dan dat gebouw gaan bezoeken. Een stelsel van veerpontjes, natuurlijk ook vanuit het exportterrein. En ook hier weer, en is hier eigenlijk een remake weer van het idee van het muziekforum. Had je een typologie waar je heel veel verschillende soorten evenementen kon organiseren. Diner-dansants, corporate presentaties, concerten, exposities, voorstellingen of gewoon overheen vaart. Je ziet bijvoorbeeld een corporate tentoonstelling. We hadden heel goede systemen, ook wieltjes en zo, waardoor je dat heel snel changementen kon maken in dat geheel. En dan bijvoorbeeld de zaak onder water kon laten lopen. Zodat je een fantastisch Hollandse landschap had waar alleen met de molentjes en kerktorens boven het water uit zouden komen. In de verdronken polder van Safien, waar je met bootjes doorheen zou kunnen varen. Dat is aan de zijkanten de mensen op die tribune staan en allerlei virtuele Hollandse werelden worden geprojecteerd. Met schaatsende helden en de koningin op de fiets en allerlei andere Hollandse toestanden. Concerten in bootjes, ook dat is een Nederlandse traditie. Of fantastische theaters met populair zicht op Shanghai. Dat is een heel groot raam aan het einde. En dan zou die expo 3 maanden duren, maar dan komen we weer terug natuurlijk. Het aardige was dat die gebouwen die zijn zeer weinig duurzaam. Die worden gemaakt die kosten heel veel geld aan alle staten. Die worden gemaakt voor 3 maanden en dan worden ze weer afgebroken. Sommige landen proberen nog desperaat hun paviljoenen te verkopen, dat lukt meestal niet. En die staan dan gewoon weg te rotten. Dus als we nu bijvoorbeeld in Hannover gaan kijken, dan ziet u het vorige Nederlandse paviljoen in een soort ruïne, een soort overdekte jungle staan. Maar die terugreis, en Nederland zijn natuurlijk koopmannen, dat weet u, dan blijft dat opleveren. Want je kan dat paviljoen dan weer in andere plaatsen laten landen en dan kun je weer exposities doen en handelsmissies naartoe sturen en weet ik veel. Rio de Janeiro, die overigens ook ooit een Nederlandse kolonie was, door mensen weten, Prins Maurits heeft daar lang gezeten. Suriname. Overal op de wereld is er wel een interessante plek waar New York, natuurlijk ook kort van de Hollanders was. Om uiteindelijk weer in Rotterdam te belanden. En daar konden we het dan even kopen aan een droogdokmaatschappij. Zodat het eigenlijk een volledig gratis zichzelf bedruipend iets was wat voor de Nederlandse staat geweldig was. Alleen de Nederlandse staat was natuurlijk zo pinnig, omdat ze al het terrein hadden gekocht. Want zuiver zijn ze ook natuurlijk. Dat ze toch met iets anders aan het bouwen zijn op dit terrein. Dat gaan we zien. Volgend jaar. Een ander belangrijk cultuurproject voor de podiumkwestie is een grote opera concertgebouw in Konica. In Ljubljana. Ljubljana is de hoofdstad van Slovenië. Zoals u misschien weet, Slovenië is een van de meest performante landen van de nieuwe Europese landen. Ze hebben ook al als eerste de euro in de Joegoslavische landen. En het fascinerende daar is dat Ljubljana was een provinciestadje in Joegoslavië en is nu een hoofdstad van het Europese land. Dat betekent dat ze natuurlijk allemaal ook weer grote projecten nodig hebben, opera's, musea's, theaters, om die status te accommoderen. Het vreemde is in Ljubljana is dat het geen overheidsproject is, maar dat er één man, een van de rijkste mannen van Slovenië, bedacht heeft dat hij een opera
moest bouwen. Zoals een soort bekend geval van Fitzgerald, waar in Zuid-Amerika echt ook nog een film van gemaakt, ik ben er echt zo'n film van gemaakt. Maar dit is ook zo'nzelfde geval als hij is rijk geworden met toiletpapier. Onder meer en wasserijen had hij. En heeft besloten een opera te maken. Hij wilde in de lijn van tussen Milaan, zeg maar de Scala van Milaan en de opera van Wenen wilde hij ook inzitten. En ook een opera van de 1800 plaatsen. Het is een fantastisch mooi stadje. Als je ooit komt gaan kijken. Het ligt aan de Alpen aan de ene kant, aan de voet van de Alpen, maar 100 kilometer van de Middellandse Zee. En het stadje wordt gedomineerd door de burcht, waar we nu staan, waar we het foto nemen. En de grote toren achteraan, die u ziet, links achter het plaatje, dat is het project. Want het is niet alleen een opera, er moet ook nog een beetje geld verdiend worden. Dus op de opera is een 5-sterren hotel, er zit een shoppingcentrum onder, er zijn ook nog kantoren en woningen. En ook dat is heel interessant, omdat dat idee eigenlijk van crossovers en synergie daar heel sterk tot uiting komt. Dus de gedachte dat je niet alleen maar een operagebouw maakt, maar dat je dat inbedt in allerlei andere stedelijke voorzieningen. Zoals bijvoorbeeld dat hotel en het shoppingcentrum, waarbij je eigenlijk ook weer een nieuwe kruisbestuiving krijgt, een nieuwe soort typologieën van een gebouw. Je ziet dat hier in een dwarsdoorsnede, je ziet dat bovenop onder die opera zit een 4 lagen parking, dan 2 lagen shopping. Dan krijg je de opera, concertzaal en dan daarbovenop weer een hotel met grote restaurants en balzalen en de torens met de kamers en zo. Dus een nieuwe typologische ontwikkeling, een gestapelde situatie. Stapeling omdat er natuurlijk weinig plek was op daar, maar ook om een heel stedelijk element te creëren. Hier ziet u dat gebouw. In het gebouw hangt de zaal, dat is een soort grote rode appel waar je op kan lopen. Hele plaatjes van de zaal. We hopen de bouw ervan begin volgend jaar te starten. We zijn op het einde definitief op werk op het moment. We gaan naar de bouw gaan werken. Een ander tweede element zijn gebouwen voor de media. We hebben het vooral over bibliotheken, maar ook voor allerlei andere soorten media. En die eigenlijk vragen om nieuwe gebouwen. Het Groningen Forum was een gebouw waarbij de gedachte was dat in de stad Groningen een plek zou moeten worden gemaakt voor gebouwen dat allerlei verschillende elementen zou kunnen hebben, waarin de bibliotheek, maar ook het filmhuis, waarin delen van het stadsarchief, delen van de kunsthouwachtige elementen, maar ook weer cafés, boekhandels enzovoort een plaats zou kunnen hebben. Daar is heel erg over nagedacht. Jan heeft eigenlijk al die verschillende functies aan het idee dat al die verschillende functies een sterke kruisbestuiving zouden kunnen hebben. Daarboven zien we de stedenbouwkundige ingrepen die eraan hebben om de plek te maken voor dat gebouw vlak aan de grote markt van Groningen in de tweede lijn. En ook hier was eigenlijk het idee van het gebouw dat het gebouw een sterke publieke component zou kunnen hebben onderin. Waarbij een overdekplein zich zou uitstrekken en zich zou tot op de grote markt zich zou inbedden in het geheel en een deel uit zou maken van de stad zelf. Dus de stad zou het gebouw ingaan, allerlei activiteiten konden er plaats hebben in een soort overdekte markt. Ook een beetje geïnspireerd op het idee van Palladio, wat je bijvoorbeeld in Vicenza hebt, in Padua, waar de markthal eigenlijk de voet vormt voor het stadhuis. En eigenlijk het culturele leven zich boven afspeelt, terwijl daaronder een soort heel erg stedelijk leven kan afspelen. Het idee van low en high culture is ook een belangrijk component in de discussie over de meeste van dit soort projecten. Waarbij zeg maar het integreren van verschillende dingen die wij klassiek hoog en lage cultuur zouden kunnen noemen, in één gebouw samenkomen. Ook hier weer een gebouw met een heel eenvoudig opzet, een voor- en een achterhuis, een verticale ontsluiting en een soort basilica-achtige typologie.
met zijbeuken en een hoofdbeuk, die u ondertussen al kent, waarin je heel veel verschillende dingen kan organiseren. Op heel veel verschillende manieren. En er ook allerlei verschillende routines in hebben. Een heel neutrale opzet maakt een hele sterke mogelijkheid om al die functies te gaan mengen. En dus effecten te hebben dat je aan de ene kant een boek zou kunnen lezen over iets uit in de bibliotheek, maar tegelijkertijd een video-installatie daarover zou kunnen zien. En allerlei thematische plekken zou kunnen maken waar de verschillende media samenkwamen en een totaal ander idee zou zijn over hoe een bibliotheek of hoe een museum of hoe een filmhuis zou kunnen zijn. Ook hier heel veel tests die we gedaan hebben en ook het gebouw zelf die eigenlijk op buiten onderdeel werd van een stedelijke compositie, stedelijke activiteiten. In Amersfoort zijn we bezig met dezelfde operatie, waarbij in dit geval 3 verschillende cultuurhuizen van de stad samengenomen worden. En heel veel plekken zie je dat de politiek eigenlijk vraagt om cultuurhuizen samen te bouwen. En daarmee te proberen om natuurlijk aan de ene kant tot een financiële efficiëntie te komen voor de stadskas. Maar aan de andere kant ook om de hoop te hebben dat die integratie en synergie zou betekenen. Waarbij er één cultuurhuis ontstaat waarin al die verschillende culturele uitingen en culturele producties plaats zouden kunnen vinden. Wat ook weer zou kunnen lijken te nieuw zijn. Hier ziet u een soort Chinese puzzel. Het idee over een ruimtelijke vertaling van de verschillende onderdelen. In dit geval was het een popcentrum voor popmuziek, een bibliotheek, een archief, een school voor de kunsten. Die allemaal samen in één gebouw terecht zouden kunnen komen. Een gebouw wat uiteindelijk ook een ruimtelijke puzzel was met een grote open ruimte waarin alles wordt samengebald. Dat u ook ziet. Hier ziet u een maquette van het gebouw wat nu in aanbesteding gaat binnenkort. Als een voorbeeld van die compleet geïntegreerde culturele productie in één gebouw met een nieuwe eigen typologie. Een andere, laten we even snel een paar zien zonder er diep in te gaan, is eentje in Deventer waar bijvoorbeeld een bibliotheek en een stadhuis wordt gecombineerd. Ook weer hetzelfde verhaal. Eigenlijk de politiek die zoekt naar een nieuwe samenballing van verschillende functies. Een plek heel erg in het centrum, in het oude middeleeuwse hart, waar we proberen om die plek te openen en een doorwaadbaar publiek te maken, die onderdeel is van een permanente activiteit en die ook weer een hefboom is in die stadsontwikkeling. En dan een gebouw waarin die verschillende elementen zijn geïntegreerd. Een bibliotheek, stadhuisfuncties, waarbij je dus bijvoorbeeld aan de ene kant je geboortebewijs zou kunnen opvragen, aan de andere kant een boek over, dat je aan de ene kant je namenboek zou kunnen opzoeken in de bibliotheek en tegelijkertijd een geboorteaangifte zou kunnen doen. Dus ook daarbij is een crossover tussen de bibliotheek en het stadhuis, de publieke functies van het stadhuis in één gebouw, waarbij de publiekheid heel sterk is gemaakt op verschillende niveaus. En ook daar weer het idee is dat je allerlei verschillende integraties kunt doen, terwijl de mensen wachten op een rijbewijs. Is er een concert aan de gang? Of is er een voordracht aan? Geen objecten mee, ik zal ze allemaal niet diep uitleggen. Deze is wel interessant omdat dit een heel gebouwproject is wat heel duidelijk een voorbeeld geeft van dit systeem. Hier zie je eigenlijk vier verschillende instituten voor het Nederlands Instituut voor Beeld en Geluid. Een heel groot mediaarchief waarin alle audiovisuele media van Nederland zijn opgenomen. Dus alle televisie, filmfragmenten, alle radioprogramma's, alle muziek die ooit is gemaakt in Nederland wordt daarin bewaard. En daarnaast een televisiemuseum en dan een instituut die dat onderzoekt. En ook daar hebben we een soort Chinese puzzel gemaakt waarin je ziet dat die 4 onderdelen samenkomen in een geheel. En het 5e onderdeel, het grote lichtblok,
ruimte is. Dat het gebouw werd van 50 bij 50 bij 50 meter, grote kubus. En de bouwhoogte maar 25 meter was op het terrein dat de grond laten zakken. Dus de helft van het gebouw, dat zie je rechtsonder. Boven in het gebouw is op de grond staan en onder in het gebouw in de grond gezet. Dat zie je in de doorsnede. Dus de helft van het gebouw is in de grond. Dat is een groot voordeel voor archieven, omdat die natuurlijk altijd al een stabiele temperatuur moeten hebben. En een hele goedkope manier was om 6 installaties te maken waarin het archief zat. Het aardige is dat je dan binnenkomt in het gebouw op Maaiveld. Dus hier staan we voor het gebouw. De helft van het gebouw zit dus onder de grond. Wat betekent dat je eigenlijk als je binnenkomt op de 7e verdieping binnenkomt en je over een soort canyon moet met een brug. En in die canyon kijk je in de diepte. In die diepte zit het Nederlands archief. Het is een soort dode stad, zou je kunnen zeggen. Een mausoleum waarin achter al die raampjes de geschiedenis groeit. Groeit en bloeit. En op ons ligt te wachten. Dus we wilden ook echt de geschiedenis en het Nederlandse collectieve geheugen, wat daar eigenlijk zit, van alle media uit de 20e eeuw, heel duidelijk inzichtelijk maken. En toonbaar en tastbaar maken. Die hele grote, diepe, Dante-achtige hel die we daar beneden zien. Daarboven zweeft het televisiemuseum. Dat is een heel groot blok. Een vertrapt blok. En daartussen heb je dan dit enorme hal waar allerlei events plaatsvinden. Het staat in Hilversum op het mediaterrein, dus waar alle Nederlandse televisiestations zitten en wordt er gebruikt voor allerlei bijeenkomsten, awards enzovoort. Het zijn overigens echte foto's voor de studenten in de zaal. Dat zijn geen Photoshop-grapjes, maar een echte foto van een bad. Dat bestaat, daar kun je ook gaan kijken. Dat is elke dag open. Zo zie je de grote hal. Het televisiemuseum, wat helemaal in Blue Key is, het is het grootste gebouw wat er gemaakt wordt wat je niet kan zien of fotograferen. Het chroma key is die kleur blauw waar ze dus, zoals bij de Weerman op televisie altijd iemand voorzetten dat je het gebouw niet ziet, maar wel de Weerman. En die wijst dan naar iets wat je op televisie ziet, maar waar hij helemaal elkaar niet ziet. Dus je kan het gebouw ook helemaal niet zien. Er is een soort media-inventing. Er zijn verschillende zalen. Een van de meest opvallende elementen van het gebouw is de glazen huid, die gemaakt is uit honderden verschillende glasplaten die in reliefglas zijn gedrukt, gegoten en met kleurpigment zijn gebakken en waarin Jaap Drupsteen, een van de belangrijkste grafische kunstenaars in Nederland, allemaal televisiebeelden heeft ingemaakt die in het relief zitten. Dus als je rond het gebouw draait, een bepaalde lichtgeval, dan zie je allerlei beelden, beelden van uit het Nederlandse collectieve geheugen. Johan Cruijff, die een boek is, een bekende televisieshow, enzovoort. Het zijn allemaal beelden die in die kelder zijn opgeslagen. Ook hier is een ander aspect waar we over hebben, is de iconografische. Dit soort gebouwen, en dan zegt vaak waarom maken jullie van dat soort gebouwen. En wij pleiten eigenlijk heel erg voor hele saaie gebouwen in het algemeen. Maar de enige gebouwen die iets representeren, een onderdeel zijn van een collectief, een publiek collectief geheel. Dat zijn uiteindelijk de cultuurgebouwen. Kerken maken we bijna niet meer. De meeste scholen, zelfs scholen, randwinkelcentra worden door marktpartijen gemaakt. Dus culturele gebouwen zijn de laatste waarin je eigenlijk een specifieke architectuur kan maken die een sterke expressie heeft en daarmee als icoon gaat gelden voor mensen of voor een stad. Een ander aspect is typologieën die we gemaakt hebben voor leisure. Leisure is een soort moeilijk woord die ik slecht kan vertalen, maar waarvan je zou zeggen dat het heeft niks met de cultuurindustrie te maken, maar het gekke is dat het heel erg tegenwoordig wel samenhangt. U weet dat zelfs in
Las Vegas, Guggenheim, musea als de casino zitten tegenwoordig. En we hebben er 3 hier gemaakt. Eentje voor Utrecht, dat zou het grootste casino van Nederland dat worden. En wat je daar ziet is dat het casino eigenlijk niet meer dat is wat je denkt. In plaats van mensen konden gokken. Een casino is een plek waar van alles en nog wat gebeurt. Waar de hele tijd events zijn waar je van alles kan doen. En wat allemaal door elkaar moet gebeuren. De casinos verdienen ook nauwelijks meer hun geld met het gokken zelf, maar juist met al die rand evenementen van shows en voorstellingen en exposities en weet ik wat niet. Dus ook hier hebben we een gebouw te maken die eigenlijk die veelheid van verschillende events aan zou kunnen. Het stelsel van zalen die alleen maar koepels zouden worden specifiek gemaakt, door elkaar geschud en dan eigenlijk een stelsel zouden kunnen vormen van verschillende ruimtes die steeds anders zouden kunnen worden gebruikt. Ook een heel eenvoudig typologisch stelsel, een molenwijk met een centrale verticale as in het midden. En ook hier een sterke gedachte over stapeling. Dit zou het eerste verticale casino zijn. De logica daarvan is dat aan de ene kant ook steeds meer plaats is om van dat soort grote dingen te doen, maar ook dat de verticaliteit een stedelijke samenhang zou geven. En dat was natuurlijk geen grotere plek ook. Maar dat het vooral ook zou leiden tot ook weer een nieuw soort gebouwtypologie waarin je die stapeling van functies verticaal zou hebben. En daardoor allerlei spectaculaire zichten, spectaculaire binnenruimtes zouden ontstaan. Waar omheen die events zouden plaatsvinden. Het gebouw zelf zou natuurlijk een evenement in zichzelf zijn, om daar gewoon te zijn en rond te lopen. De grote binnenatrium is bekleed met grote euromunten van 2 meter diameter. En die kon ook allerlei dingen daar laten plaatsvinden. Het gaat heel slecht met de casino's op het moment. Sinds de crisis ligt dit project stil, omdat er geen gokkers meer komen. En het is zelfs zo dat de Nederlandse casino's heel grote verliezen maken op het moment, dus hun investeringsprogramma is plat. En hopen dat het na de crisis weer aantrekt. Ook in Knokken hebben we een casino gemaakt. Hier ziet u de burgemeester van Knokken, Graaf Lippens. Een flamboyante, excentrieke man, die het eigenlijk wel belangrijk vond dat hij het oude casino van Knokken zou worden vernieuwd en geherwaardeerd. Knokken is natuurlijk is op zich een fantastische plek met een hele hoge levenskwaliteit, maar die mist eigenlijk een traditioneel focuspunt, waar je in de oude badplaats casino of de grote concertzaal of het Grand Hotel had, die een soort sociale plek was waaromheen dat padstad draaide en waarin van alles gebeurde. Heb je dat eigenlijk niet meer, zeker niet in Knokken, waar natuurlijk alle mooie hotels in de jaren 50 zijn afgebroken. Dus er was een grote behoefte om een nieuw icoon te maken, een icoon wat zou appelleren ook aan een nieuw elan van Knokken. Knokken moest natuurlijk ook gaan concurreren met Dubai en andere oorden waar mensen liever naartoe gingen om vakantie door te brengen. Dus ook hier was de vraag naar het Bilbao-effect heel erg pregnant en dominant. Knokken had een hele grote kunstscene. Knokken heeft de meeste kunstgalerijen van België. En had ook, in die zin heeft een hele grote interessante attractie. Maar mist eigenlijk goede hotelfaciliteiten en mist ook all-seasons programma's. Dus wat je hier ziet is dat in eerste instantie misschien commercieel uitgesproken casino eigenlijk wordt opgeladen met allerlei andere elementen, culturele elementen, elementen, om eigenlijk te komen tot een stedenbouwkundig element, wat dan vervolgens weer de city marketing zou dragen. Dus je ziet al die elementen die ik in het begin van deze opnoemde, eigenlijk hier samenkomen in één reusachtig project. Het werkt ook 100.000 meter, we zijn een groot project. En we hadden gedacht dat deze soort Fabergé-achterij als een soort mooi juweel aan het Noord-West-rand heel goed te koop zou zijn voor Knokken. Het idee daarvan was dat de buitenkant van het gebouw een hotel zou zijn. Dus de buitenschil zijn allemaal hotelkamers. Het ding is 100 meter hoog. En in de buik van het ding zouden dan al die speciale evenementen
prachtige idee, de inbedding van het geheel en ook het gebruik van dit culturele en leisureachtige gebouw om allerlei publieke evenementen te organiseren op het strand, achter het strand, door het hele jaar heen. Het gebouw die ook met soort pieren deel van het strand zou omsluiten. Een gebouw dat ook een effect zou hebben op die hele stedenbouwkundige en publieke ruimte. Je ziet hier de dwarsdoorsnede in principe, dus de hotelkamers aan de buitenkant en ook appartementen. En binnenin de grote functies, spa, het Thalasso's-centrum, een grote zeehal en bovenop een museum, een expo-ruimte met een panorama-restaurant. Het ding heet ook de Margriet, omdat het oude casino een hele grote Margriet is. En elementen uit zijn schilderijen hebben ze ook gebruikt in de hal en op andere plaatsen. Hier zie je de grote evenementenhal die op het strand uitkijkt en de zee uitkijkt. Met grote terrassen. Het grote casinohal in de buik van het ei. Parties in het Thalasso's-centrum, waar hebben we dus ook een bal was. De Margrietzaal, een zaal waarin die bestaat, het oude casino, waarin een 70 meter lange fresco van Margriet hangt. De beroemde surrealistische schilder, die we zouden verplaatsen naar de top van het gebouw. In dit spiraalvormige element. En in dit element zouden ook allemaal hokjes zijn van kunstverzamelaars. Knokse kunstverzamelaars konden hier hun collecties tonen. Op weg naar de Oesterbar, bovenin, waar je dan een fantastisch zicht zou hebben, een fantastisch panorama over de Noordzee van Gent tot Antwerpen en in de richting van Londen aan de andere kant. De monumentencommissie vond dat het ding niet afgebroken en verplaatst kon worden. Dus Stephen Holdy is nu bezig om dat, heeft de wedstrijd gewonnen, is bezig om het te maken, maar ik begrijp dat Stephen niet wist uit welke kant de wind waaide, letterlijk aan de Noordzee, dat hij een gebouw heeft gemaakt dat niet door de windtunnel past. Wij hoopten met onze afgeronde vorm misschien ook nog wat een kans te maken. Dat is Stephen niet zo leuk, maar mensen van al het beste. Tegen werden we kort daarna gebeld door casino uit Las Vegas. Soms komen dingen gewoon anders samen. Die zeiden, kunnen jullie niet wat voor ons doen? Wij zeiden, wat bent u? En ze waren helemaal geen casino, ze waren de grootste uitgeverij van mannenbladen. Het is een mannenblad dat heet Maxime. En dat is, het zijn geen pornobladen of zo, maar het zijn die blaadjes waar dan schaars geklede dame van op staat. En binnen allemaal glimmende auto's, horloges en allerlei andere dingen die mannen kennelijk interessant vinden. En ze pochen erop dat ze niet alleen het grootste mannenblad ter wereld zijn. Ze zijn in alle landen, in alle talen tegenwoordig, miljoenen oplagen. Maar ook het grootste vrouwenblad. Want 30% van de lezers blijkt vrouwen te zijn. En die willen allemaal weten wat die mannen interesseert. Nu, wat hier interessant was, is dat zij helemaal niks wisten van casinos, maar eigenlijk hun lifestyle verkochten aan een casino. Dus het idee was dat je naar een casino zou gaan en dat je dan in de wereld van Maxime terecht zou komen. Maxime die soort virtuele fantasiewereld in zijn blaadjes verkoopt, die zou dus echt worden. En daar heb je ook het hele interessante, wat ik in het begin heb gezegd over het verschil tussen het origineel en het virtuele, waar hier zelfs een omkering is, waar ze bijvoorbeeld concerten uitzenden, ging hier eigenlijk iets wat niet bestond. Het blad was virtueel, maar ze wilden het eigenlijk reëel maken. Door die echte wereld van allemaal van dit soort meisjes in zwembaden en leuke jongens en leuke events te doen. Nu kwam dat heel goed uit, want we hadden nog iets liggen. Dus het idee was eigenlijk dat dat blad, samen met eigenlijk de worldwide exposure die ze hebben via internet, de wereld van Maxime zou landen in een groot ei in Las Vegas. We zijn met deze maquette in onze koffer naar Las Vegas gevlogen. Dat was zeer moeilijk door de douane komen, want ze dachten dat het een grote handgranaat was. Een scanmachine, maar er kwam ook elektriciteit eruit, dus niet geland. En hier zie je
interessante grafiek daar zie je dus dat de revenue in Las Vegas steeds minder uit gambling, dus uit de gokken daalt steeds verder. Terwijl de opbrengsten uit leisure steeds meer stijgt. Dus daarom proberen ze ook zeg maar, dat soort crossovers te doen waarin die lifestyles worden verkocht. En dus een wereld wordt geschapen waar de mensen van komen. Hier zie je het verschil tussen een klassiek ouderwets casino, wat blauw is het gokken, wat voor 3/4 op gokken draait en een beetje op het café en restaurant. En een nieuw casino concept, wat eigenlijk draait op een regenboog van verschillende activiteiten. Gaande inderdaad ook van eten en drinken en feesten en gokken, maar ook tot allerlei culturele evenementen, tot shows, tot weet ik wat, tot één groot lifestyle event. Het was verdeeld in het gebouw, op een iets andere manier als in Knokke, maar het gebouw was veel groter, het had 2000 kamers, dus het was 200 meter hoog. En het stond aan het eind van de strip. En wat heel interessant was, is dat hier in Las Vegas geen plek meer is in de strip. En dat men eigenlijk ook zoekt naar een andere gebouwtypologie, dus geen laagbouw, maar juist hoogbouw. Omdat de grond zo schaars is. We zijn daar het slachtoffer geworden van ons eigen succes. Het was zo dat, dit is een heel klein grondstuk. Normaal is een casino in Las Vegas alweer 10 keer op de grond. Maar doordat we konden bewijzen dat je op dat stukje grond zo'n enorm reusachtig hotel en casino kon bouwen, werd plotseling de grond 2 keer zoveel waard. De ontwikkelaar heeft dan ook meteen verkocht. Omdat dat veel interessanter was dan ons dit te laten bouwen. Er komt vast nog wel een ander plekje waar we het kwijt kunnen. Een gelijkaardig ding is Adidas. Adidas heeft zo'n aura. Over het dorpje waar de gebroeders Das, gebroeders Das, ja, ooit begonnen zijn met een schoenenfabriekje, een ballenfabriekje. Daar hebben ze een enorm centrum waar ze allerlei dingen uittesten en waarin ze ook een heel groot sportcomplex wilden. Een sportcomplex dat allerlei zalen en alles zou bevatten en waarin eigenlijk de nieuwe schoenen en nieuwe spulletjes en sportequipment zouden worden getest en waarin allerlei festivals waren waar marketingmensen zouden komen enzovoort. We hebben ook hier eigenlijk hetzelfde geprobeerd om een staande te maken. Dit is een 100 meter hoge toren. Die bestaat uit 4 hele grote sporthallen die gestapeld zijn. En waar je met roltrappen op kon komen. Of met liften. Toevallig zo georganiseerd dat ze het logo van Adidas zelf de 3 strepen maakte. En het gebouw eigenlijk zichzelf een icoon zou zijn voor Adidas aan de snelweg. Hier zie je dat die elementen samenvallen van aan de ene kant de crossovers van verschillende zaken die duidelijk te definiëren zijn. Gaat dit over sport, gaat het over marketing, gaat dit over cultuur, gaat het over genieten, gaat het over recreëren, gaat het over expositie en alle andere kanten die komen, zeg maar het gebouw zelf wat een icoon vormt voor het logo eigenlijk van het ding, het globale effect laten we zeggen, die dan wereldwijd zou kunnen worden georganiseerd, zou kunnen worden gebruikt. Een vergelijkbaar gebouw hebben we gemaakt om af en toe eens, dat is eigenlijk af en toe eens een gebouwd gebouw op te tonen. Is ook een 70 meter hoge toren in Rotterdam, het Scheepvaart- en Sportcollege, waar in dit geval voor het belangrijkste instituut ter wereld op het gebied van maritieme kennis. En die kookgebouw hebben we gemaakt van de haven van Rotterdam. Een ander project wat heel interessant was om de cultuurproductie te discussiëren, ook internationaal, was het World Trade Center op 9/11. Zoals je weet, natuurlijk afgebroken en merkwaardig genoeg afgebrand, ingestort. Het was geen grap, het werd even ingestort. En heel gek genoeg werden wij op 9/11 2002 gebeld. Echt op die dag door meneer architect Duffy van SOM en een vriend van die vroeg of we niet mee wilden doen aan de wedstrijd. En we zijn toen bij de laatste 5 gekomen samen met SOM. In de groep zat ook Sajima van Japan, een
Moltse van de West Coast, en zo was de East Coast, en wij waren Europa, een soort van een soort wereldteam van verschillende delen van de wereld. En dat was heel interessant omdat dat eigenlijk ogenblikkelijk de spanning bracht en ook het probleem eigenlijk tussen de enorme breuk die op dat moment ontstond tussen Europa en Amerika en de rest van de wereld dan. Waar de Amerikanen een soort sentimenteel idee hadden over het monument wat het ding moest worden aan de ene kant. Aan de andere kant het idee dat ze gewoon weer de hoogste en de grootste moesten hebben. Wij zijn er heel erg tegen ingegaan door te zeggen dat dat helemaal geen zin had om de grootste wolkenkrabber te gaan maken en die weer vol met banken te steken. Dat eigenlijk zoveel jaar later profetisch was, maar dat je veel beter een horizontale gebouw zou kunnen maken. Een soort wolkenriegel in de skyline, die weliswaar hoog zou zijn, maar toch, doordat die horizontaal was, eigenlijk nooit meer geëvenaard zou kunnen worden. Want het had geen enkel zin om dat nog een keer te doen. Het gebouw zou in die zin altijd uniek blijven door zijn vorm. En het zou het eerste civic building zijn, het eerste publieke gebouw in New York. Waarbij wij eigenlijk voorstellen dat het gebouw zou helemaal worden gevuld met instituten voor educatie, voor cultuur, met kunsthallen, met verschillende evenementenplaatsen enzovoort. Dat het ding op deze manier boven de stad zou worden. Azorun heeft uiteindelijk gewonnen, of eigenlijk niet gewonnen, maar heeft Lipskind eruit gedrukt en is nu bezig met inderdaad het hoogste gebouw, de hoogste, grootste vast te maken die ze konden verzinnen. De kleine excursie naar Port La Villette, iets wat er eigenlijk niet veel mee te maken heeft, maar wel met cultuur, is een heel bekende Franse schrijver. En een andere manier van met cultuur omgaan is dat we een groot hotel maken van 96 kamers in Parijs, waarbij elke kamer een letter heeft aan zijn raam hangen. Oei, sorry. Als een soort, zoals je bij Hitchcock zie je altijd zo, in de film zie je zo'n knipperende lamp. Zo'n knipperende lichtreclame. Het is een 1-ster hotel. En de enige wat leuk is aan een 1-ster hotel is dat je dus aan een letter aan je raam moet hangen. En al die letters samen die vormen een gedicht. Dus we hebben Olivier Rollet gevraagd een speciaal gedicht te maken over Parijs. Dat heeft hij ook gedaan. En dat was een heel moeilijke bevalling, omdat het gedicht precies 7 etages moest zijn en 400 woorden. Omdat er zoveel ramen aan letters, 421 letters, omdat er aan de buitenkant van het gebouw 421 letters waren. Dus het is heel lang gedicht, tot hij een mooi gedicht had over Parijs, wat je kan lezen als je 7 keer rond het gebouw gaat, maar waar je eigenlijk steeds glimpen van ziet en wat gebaseerd is op een soort catchwoorden. Féeriek, alcoholiek, etheriek, was dat. Ik zal er niet verder op ingaan, maar wat er wel interessant is en waarom dit project ook toon, is dat de culturele productie eigenlijk ook de hele zaak binnen buiten zou kunnen creëren. En eigenlijk, wat we hier eigenlijk doen, is het van een hotel gedicht maken. Met grote goede letters. Eigenlijk om de kakofonie aan de periferie te overstemmen. Te voorkomen dat er überhaupt reclame op het gebouw komt, want het hangt al vol letters. En eigenlijk het meest banale commerciële product, een 1-ster hotel, om te vormen tot een gedicht van de bekendste Franse schrijvers, waarmee we hopen dat hij hiermee de concours natuurlijk gaat winnen. De tolken hebben gevraagd of ik af en toe rustig aan doe, halverwege. Donc je pense que c'est peut-être possible de parler un peu français pour kunnen de tolken even rusten. Dus ik doe een kleine tolkenbouw. We gaan over naar het laatste hoofdstuk. Dat zijn de visuele kunsten. Een van de interessante visuele kunsten is mode. En een van de beroemdste Russische modeontwerper is Valentin Mudashkin. We zitten hier samen met Poetin. Valentin Mudashkin heeft onder andere de nieuwe uniforms gemaakt voor het Russische leger. Je ziet Poetin die een pet keurt, die een uniformpet keurt. En Poetin heeft ook een heel interessant idee, dat is dat je kampioenen nodig hebt in de cultuur.
daar zie je weer hoe heftig, laat ik zeggen, de politieke invloed op uiteindelijk de architectuur is, omdat dus in die zin hebben we een soort indirecte opdracht van Poetin gekregen. Dat is dat Yudashkin is door Poetin aangewezen als de kampioen van de mode. Hij is eigenlijk alleen maar lokaal bekend op dit moment. Hij maakt alle jurken voor de upper class in Moskou. Maar Poetin wil heel graag dat hij een soort Armani van Rusland wordt. En dat hij eigenlijk een culturele balans in tegenpol tegen het Westen vormt. Door een soort Russische mode te maken. En Yudashkin heeft vervolgens ons gevraagd of we een gebouw voor hem zouden kunnen maken. Waarin hij als zijn grote flagship dat zou kunnen gaan doen. Hij heeft een fantastische locatie. Helaas zie je dat fotootje niet eens, maar een prachtige locatie in een van de grote boulevards. Een van de Stalin-allees van Moskou. En daar moet een groot soort modecentrum komen voor Yudashkin. Nu hebben we ons helemaal afgevraagd wat dat zou kunnen zijn. En we hebben een soort ding gemaakt zoals in Rusland heb je van die poppetjes die zo op elkaar vallen, matroeskas steeds ook. En we hebben dus ook iets gemaakt. In Moskou heb je heel sterk de Byzantijnse cultuur. En die Byzantijnse cultuur heeft een totaal ander idee hoe je met dingen omgaat. Die is zeg maar mystiek, die is geheimzinnig, die is vloerst, maar tegelijkertijd heel erg uitbundig in vele gevallen. Dus we hebben geprobeerd dat te organiseren in een doorsnede waarin je eerst een heel groot glazen gebouw waar je binnenkomt, maar een gebouw dat ook een dikte heeft. De laatste ontwikkeling is waarschijnlijk opengewerkt beton geworden. Als je eenmaal in dat gebouw komt, dan zie je een kist staan, een hele grote rode kist. En als je die kist open doet, dan kom je eigenlijk in het heilige der heiligen, dan kom je in de grote showroom van Yudashkin. Dan zie je eerst nog hier wat grotten daaronder waar je horloges kan zien en zo. Hier zie je dat concept, dus het is dat grote glazen gebouw dat aan de Kuznetsky-prospect staat, de grote boulevard. Als je dan de maquette openmaakt, of het gebouw binnenkomt, dan zie je die hele grote rode kist, heel geheimzinnig. Daar kun je onderlangs in en dan kom je in een soort Russische, eigenlijk kom je in een soort iconostase terecht, waarbij heel blasfemisch de modelpoppen eigenlijk in plaats van de heilige Nicolaas terecht zijn gekomen. Maar dat is een beetje een flauwe referentie, maar de gedachte is eigenlijk dat je de Russische ziel daarin vangt en dat je aan de andere kant in staat bent om in dat centrum weer allerlei dingen te doen. Dus ook hier was de vraag niet van geef maar gewoon een soort modepaleisje of een winkel. Nee, het was eigenlijk een plek waar continu allerlei dingen zouden gebeuren, waar Yudashkin culturele evenementen zou organiseren. En waarbij die cultuurmarketing eigenlijk zou samenvallen met aan de ene kant het bedrijf. Het was een bedrijf dat merkwaardig door Indische zakenmannen gerund werd. En aan de andere kant zou samenvallen met de Russische identiteit en met de nationale trots waar Poetin achter zat. In het midden van dat ding stond een hele grote tegelkachel, waar graadmagere modellen op zitten. Maar je zou het ook, er waren allemaal panelen. In die ruimtes komen allemaal panelen en die kunnen dus draaien. Er kunnen allerlei dingen gebeuren en dan kom je in de tweede linie en daar kun je weer bijvoorbeeld in dit geval een catwalk organiseren of een modeshow. Maar je zou ook hele chique samenkomsten kunnen organiseren. In dit geval bijvoorbeeld allerlei chique Moskouse mensen die dan bij private banquets en dinners zouden kunnen hebben in een Rembrandteske donker licht setting. Ook in de grote hal was het mogelijk, waar grote events plaats zouden kunnen vinden. En hier zie je hoe dat eruit ziet. En ook de buitenkant was iets wat zou kunnen wisselen, afhankelijk van de seizoenen en de evenementen. De zaken in Moskou gaan wat slechter, zoals u weet. Dus ook hier is wacht de crisis op meer geld. Ondertussen zijn we bezig met Cincinnati aan de andere kant, waar een heel ander interessant aspect speelt.
In Moskou is het centraal geleid. Hier is het een compleet privé-initiatief. Een heel oud museum, het oudste museum aan de andere kant van de Appalachen, waar je allemaal collecties hebt. En het gekke is dat in Amerika musea eigenlijk bij elkaar komen doordat allerlei mensen collecties doneren. En ze hebben ons gevraagd omdat er zoveel mensen nog collecties wilden doneren, om uitbreidingen te maken. Je hebt eigenlijk 5 museumcategorieën, of typologieën. Je hebt de klassieke Schinkel-achtige enfilade museum, zoals Schinkel die in de 18e eeuw de typologie uit verfijnd heeft. Je hebt de grote kunsthal, de grote open hal, die een 20e eeuwse model is. Je hebt de schouwlagers, dus de open depots. De spiraalvormige musea, zoals bijvoorbeeld de Troepen naar New York en de buitenmusea. En we hebben geprobeerd in dit heel die 5 verschillende typologieën te organiseren, zodat je eigenlijk wegkwam van het probleem van het klassieke gebouw, wat een enfilade gebouw is, en zou gaan naar een gebouw waar al die 5 verschillende manieren om beeldende kunst te organiseren zou kunnen zijn. De beeldende kunst heb je tegenwoordig een hele grote zalen nodig, omdat je korte tentoonstellingen hebt die kort draaien, die hele grote publiektrekkers zijn en die ook het geld willen brengen. Dus de grote Picasso tentoonstellingen en dat soort zaken. Daarnaast heb je natuurlijk plekken nodig waar je heel contemplatief kan zijn, waar dingen kunnen gebeuren in hele kleine settings, waar oude Egyptische munten liggen en weet ik veel wat. Je hebt publieke depots die je nodig hebt. Je hebt de buitenruimte die je wil gebruiken. En je hebt natuurlijk de klassieke enfilade. Dus we hebben het gebouw op een plint gezet en een grote toren toegevoegd. Die tulpvormige toren die daar zit staan. En tegelijkertijd het hele gebouw zelf gerenoveerd. Dus althans daar voorstellen voor gedaan. Maar het belangrijkste daarin was ook weer om eigenlijk een hele uitgebreide discussie met de curatoren en de directie nieuwe vormen te vinden en nieuwe organisatievormen eigenlijk te vinden waarin die verschillende nieuwe professionele cultuurproductie en cultuurmarketing die musea tegenwoordig zijn, georganiseerd konden worden. Dus je kon er Ferraris binnenrijden, je kon er collars ophangen. Je kan er installaties doen, je kan er video's tonen in donkere kabinetten. Je kan door de depots lopen enzovoort. Dus het is eigenlijk bijna à la het Stuur, de eerste elektroon, een project die probeert om heel veel verschillende kwaliteiten aan te bieden, die op de top van de toren verschillende kwaliteiten aan te bieden die elke keer toegesneden zijn door verschillende nieuwe soorten van kunstproductie. En natuurlijk ook hier weer de bouweffect. Het ding moet dan een icoon worden in de stad. Het staat op een heuvel en de toevoeging van de oplichting in de toren is dan een heel belangrijk element die de trots van de mensen van Cincinnati moet versterken en de toeristen moet tonen. We komen aan het laatste project waarmee ook de affiche begonnen is. Dat is het Museum aan de Stroom in Antwerpen. Het Museum aan de Stroom is ook een heel duidelijk voorbeeld van alle elementen die samenkomen. In de eerste plaats is het geen museum. Het woord heet museum, maar het vreemde is dat het eigenlijk over heel veel andere dingen gaat. In de eerste plaats gaat het over een stadsontwikkelingsproject, waarin het gebouw een heel belangrijke hefboom is in de ontwikkeling van de noordelijke kant van het centrum rond de haven. Het gaat om een project waar mensen elkaar ontmoeten. Een evenementenproject waar ontmoetingen plaatsvinden, waar debatten plaatsvinden over de toekomst van de stad, over het heden, waar feesten kunnen samen, mensen kunnen samenkomen. Het gaat over het vertellen van een verhaal. Een verhaal van de stad, van de haven, van zijn geschiedenis. En een verhaal wat je vertelt niet alleen met artefacten, maar ook heel sterk met altijd allerlei multimedia-achtige projecten. En dat gaat ook natuurlijk weer over het hebben van een icoon, een architectonische icoon die Antwerpen op de kaart zou kunnen zetten in de city marketing. Daarvoor hebben we gezocht ook weer naar een nieuwe typologie die dat zou kunnen doen. Aan de ene kant vond het heel interessant om een toren te kunnen maken, omdat Antwerpen eigenlijk heel erg hoogbouw heeft.
En er eigenlijk geen plek is in Antwerpen waar je de stad zou kunnen genieten. Het voordeel van die toren was dat hij niet alleen een museum zou zijn, maar dat het panorama-effect zou kunnen versterken. En ook het iconische effect, maar vooral ook dat de toren de fysieke zwaarte van de geschiedenis zou kunnen tonen. Het museum is een museum voor de geschiedenis en door die geschiedenis als het ware te tasten. En hele grote blokken waar al die spulletjes in zitten, hebben 300.000 spulletjes. Van witbreedjes tot kinderwagens tot bestek enzovoort. En het niet laag maken, maar ook het toont eigenlijk de zwaarte van de opgestapelde geschiedenis. Door dat te doen en doordat elke zaal een kwartslag, elke verdieping een kwartslag draait, krijg je een spiraal. Dus elke verdieping is 24 bij 36 meter, een hele grote zaal. Steeds 90 graden gedraaid. En dan kon je met roltrappen helemaal tot op de top van het gebouw komen. Waar je elke keer de levende en de dode stad tegelijkertijd kan zien. Je kan dus in zo'n doos het verhaal van het verleden bekijken, verhoren of zien. Terwijl tegelijk als je naar boven gaat door het glas zie je eigenlijk de levende stad. En zie je het leven aan je voorbij trekken. Dat betekent ook dat je een heel snelle beweging kan maken in één keer naar de top, in 5 minuten met de roltrap. Of heel langzaam kan dwalen door de verschillende museale ruimten. Ook hier is het een museum, het is een museum zonder daglicht. Dat heeft ermee te maken dat het allemaal over historische voorwerpen gaat. Maar ook dat eigenlijk de gedachte is dat heel veel van die voorwerpen en heel veel van die verhalen en media slecht krijgen. Eigenlijk zijn het podiums. Eigenlijk is het geen museum, maar gestapelde theaterzalen. Waarin de voorwerpen eigenlijk als acteurs tentoongesteld worden en ook atmosferen en settingen worden gemaakt. Die heel verschillend kunnen zijn afhankelijk van het onderwerp, de tijd enzovoort. Een soort Alice in Wonderland waar je steeds een deur open doet en een heel andere plek komt. Ook de architectuur in zichzelf niet is. Gestapelde theaters, een soort pakhuisachtige constructie. Waarin al die dingen kunnen plaatsvinden en gebeuren. Maar belangrijk ook de combinatie van een heel publiek gebouw, waarin de spiraal altijd vrij is, 24 uur op 24, 7 uur op 7 dagen op 7. En je altijd die spiraaltoren op kan en van de stad, de stad kan genieten. En boven je lekker kan gaan genieten of feesten. Je ziet hier het gebouw aanbouwen, we zijn bijna klaar, we zijn aan de afwerking bezig. Het is nog waarschijnlijk na de zomer dat het gebouw af is, dan wordt het ingericht in 2010 zal het geopend worden. Hier ziet u een plaatje van een aantal weken geleden. Ze zijn ondertussen bezig met het glas te plaatsen. Het is gemaakt van rode Indische steen en Venetiaans golfglas. Een beeld van de binnenruimte die heel erg pakhuis gemaakt zijn, of een havengebouw. Wat eigenlijk ook de bedoeling was dat het wel zo'n New York-achtige haven ding was. Zoals er heel veel silo's en heel veel van dat soort pakhuizen staan in dat gebied. Maar eigenlijk ook een soort podium waar dan de scenografen, want de tentoonstellingsmakers hebben tegenwoordig ook scenografen hun voorstellingen kunnen maken. Voorstellingen die dan vaak niet zoals op het podium 1 dag duren, maar iets lang. Ziet u het gegolfde glas wat we gebruikt hebben? Dat zijn glasplaten van 5,5 meter hoog. 2 op elkaar gestapeld tot 11 meter om de winddruk op te nemen. Maar zonder enige ijzerwerk dat te kunnen maken, dus de stijfheid van de glasplaat zelf. Op het gebouw komen 1105 handjes. Het symbool van Antwerpen. Zilverkleurig, die worden de minister-president Peters, die komt hier op 7 maart het eerste handje plaatsen. Als we erbij wil zijn, snel komen. En alle handjes zijn te koop. Ze kosten €1000. En daarmee hoopt de stad Antwerpen de laatste 3 miljoen van het project binnen te bereiken. Je kunt het kopen, persoonlijk, met uw gezin, met de sportschool, of met de straat, met de klas. Dus het komt allemaal vanaf 17 maart. En ook hier ziet u weer hoe op een hele fascinerende manier eigenlijk architectuur, cultuursponsoring,
iconografie van de stad wordt samenvallen tot één gebouw, maar tot één, zeg maar, zwiep, waarin naadloos die dingen in elkaar overgaan, en wat waarschijnlijk dan toch een duidelijke hint is hoe in deze 20 jaar, zeg maar, de cultuurproductie veranderd is en hoe dat zijn effecten heeft gehad op de architectuur en de architectuurtypologie. En ik hoop dus dat u daarmee een beeld hebt gekregen van wat we de laatste 10 jaar gedaan hebben. Dank u wel.